Kijk, dat is een thema wat al lang speelt tussen Colombia en Aruba. Aruba wil wel graag importeren, maar tegelijkertijd heeft Aruba zelf strikte regelgeving. Curaçao importeert vlees uit Colombia en Aruba zou dat ook kunnen, maar het ligt uiteindelijk aan het feit van welke restricties legt Aruba zelf op, aan zichzelf voor het importeren van vlees. Ik denk dat er mogelijkheden zijn voor veilig vlees te importeren uit Colombia. Kies de goede slachthuizen uit. Laat ze regelmatig bezoeken door inspecteurs. En dan kan je op een veilige manier vlees importeren uit Colombia van goede en hoge kwaliteit. Wat heeft Curaçao anders gedaan dan Aruba dan? Heeft ze zo'n restricties een beetje versoepeld of zoiets? Nee, zoals ik heb begrepen is het ministerie van Gezondheid van Aruba die tot nu toe tegenhoudt vanwege zorgen over de kwaliteit van het vlees. Die restricties heeft Curaçao niet, dus dat maakt dat wel mogelijk. En ik denk dat het op een veilige manier kan. Maar het is gewoon een kwestie van ken je leverancier, zorg dat je de slachthuis kent, heb daar goede relaties mee, laat het regelmatig inspecteren. En dan weet je waar je aan toe bent met de import van vlees en dan kan je het op een veilige manier doen.